Hallo kijkers van 2Gaming.nl, welkom bij een gloednieuwe video, namelijk Geometry Dash. Dit is de eerste gameplay op mijn gloednieuwe TGNL ding ofzo, ik heb geen idee. We gaan gewoon beginnen. Geometry Dash is gewoon een heel erg leuk spelletje waar je moet stuiteren als een soort blokje ofzo. Het is echt een heel erg geinig spelletje. Ik speel het ook echt ontzettend veel op mijn telefoon. En dat heeft gewoon echt een hele goede reden, namelijk dat dit spel gewoon echt fucking geweldig is. Het spel is ook best wel moeilijk eigenlijk. Je moet echt heel erg goed letten op wat je doet. En je moet ook nog wel even op het ritme gaan spelen van de muziek. Dus dat maakt het allemaal nog even een stuk moeilijker. En wat het ook nog wel eventjes heel erg vervelend maakt, is dat je echt... elke fout die je maakt, is dan wel echt volledig jouw schuld. Alleen het is zo vervelend. Elke manier die je doodgaat, is gewoon super kut. Dus ja, daarom is het ook de perfecte game voor 2Gaming.nl. In ieder geval, er valt voor de rest niet echt heel erg gek veel over wat je nu in beeld ziet te vertellen. Behalve dan de muziek. Luister wel even goed naar de muziek in het spel. Die muziek is fucking geweldig. Ik heb ook een paar liedjes van Geometry Dash op mijn PC staan. En als je heel erg goed luistert, dan hoor je ook sommige van deze liedjes in mijn video's. Dat is super geweldig. Vind ik zelf dan. Ik vind de liedjes in het spel in ieder geval fantastisch. maar ja. Ah, nee. Dat is nou naar. 75%. Nou, dat is prima. Ik heb dit level... Oh, mijn hemel. Ik heb dit level al een keer gehaald, dus het maakt op zich niet al te veel uit. Maar het zou wel even heel erg tof zijn als ik al deze levels zo eventjes 100% zou kunnen halen. Ah, wel, er zit wel één level in. Dat heet Finger Dash, heet die volgens mij. Ja, Finger Dash heet die. En dat level is kut. Dat level is echt verschrikkelijk. Hij is heel erg moeilijk. Ik kan hem zo meteen wel even spelen, maar... Godsgloeiende gloeilamp. Oké. Stereo Madness heb ik toch al een keer uitgespeeld, dus het maakt niet uit. Tegenwoordig in Geometry Dash. Ik weet niet of dat er mensen zijn die nog Geometry Dash video's maken. Maar je kunt echt super vette shit gaan doen. Ik zal zo even kijken of ik dat hier ergens kan laten zien. Ik weet niet of dat ik het hier ergens kan laten zien. Oh ja, kijk. Je hebt hier de shop. En hier in de shop kun je shit gaan kopen met deze orbs hier al. Dan kun je bijvoorbeeld nieuwe blokjes, nieuwe UFO's kun je gaan kopen. Nieuwe raketten, dingen, allemaal super vet. Maar daar moet je wel orbs voor hebben en die heb ik momenteel niet zo heel veel. Dus ja, dat is even een klein probleem. We gaan naar het volgende level, dat is Back on Track. En dat liet de muziek in het spel, jongen. Ik vind het zo fantastisch. Ik denk wel dat als je deze muziek urenlang luistert, dat je dan wel echt een beetje gek ervan begint te worden. Misschien moet ik één zo'n liedje van Geometry Dash een keertje een hele video door laten afspelen. En even kijken wat de reacties zouden zijn. Ik zou er in ieder geval aardig gek van worden op een gegeven moment. Om constant hetzelfde liedje te horen van dit spel. Al moet ik wel zeggen dat sommige liedjes zoals deze is wel echt fucking awesome. Dus hier zou ik nog wel even naar kunnen luisteren. Maar ja, dat hangt er natuurlijk weer vanaf wat voor een muziekje het is. Pam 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 pam. Ik ben echt volledig aan het concentreren momenteel. Dat is het ding aan het spel. Je moet je echt concentreren, want anders dan ga je dood. En dan moet je alles weer even helemaal overnieuw gaan lopen doen. Dat is ook niet echt bepaald prettig, zou ik zeggen. En ja, die ervaring die ken ik wel. Dat is super grote. Maar het ding is, in het spel heb je geen checkpoints. En ja, al zou je wel checkpoints hebben, denk ik dat het alsnog gewoon even kut zou zijn. Je hebt een practice mode en daar heb je wel weer checkpoints in. Maar ja, als je dan de practice mode eenmaal gehaald hebt, dan moet je dit spel nog halen zonder checkpoints. En hey, dit level heb ik gewoon gehaald in één poging. Ja, dit is gewoon mijn eerste poging in dit level. Dat is vet. Dat heb ik nog niet eerder gehad. Oké, dat is chill. We gaan naar het volgende level, Polar Guys. En dit is waar het echt heel erg kut begint te worden. Ik weet nog wel dat ik echt gewoon weken, maanden zelfs eraan heb gedaan om dit level gewoon te halen. Zo moeilijk is het. Maar ja, het is ook gewoon... Geometry Dash is over het algemeen gewoon een heel erg moeilijke game. Als je houdt van moeilijke games, ga dit spelen. Ik raad het je zeker aan. Het kost ook maar echt een paar euro op Steam. Tenminste, voor zover als het, ik het heb kunnen zien. Het is echt heel erg goedkoop. En het allerleukste is nog, je kan levels van andere mensen gaan spelen in dit spel. En dat is echt gewoon puur mijn fout. Dat was echt mijn schuld. Heel veel dingen zijn mijn schuld in dit spel. Het spel spelen is mijn schuld. Oké. Ik zou het ook gewoon al even laten zien ook. Ik kan namelijk hier naar search gaan. En dan kan ik bijvoorbeeld typen Unity. En dan kan ik klikken op search.
En dan zie je er allemaal levels verschijnen die gebaseerd zijn op het muziekje van Unity van de Fat Red. En als je die niet kent, dan zal ik hem wel even laten horen. Het is een super vet nummer. Daarom speel ik dit level nu al even snel. Het is een fucking episch nummer, vind ik zelf. X Super Bro X en Sunnet presenteren Unity SB. Dat is een best wel reinig level. Het is alleen best wel een moeilijk level ook. Kijk, je ziet er allemaal van die gekleurde ballen. En die moet je niet aanraken, want dan ga je dood. En daar ben ik zojuist dood gegaan. Oh, dit is zo vervelend, dit level. Maar ja, het is wel een leuk spel. Het is ook vooral leuk omdat je gewoon je eigen levels kunt maken met je eigen muziek erin. Dus stel je hebt de Fatrap Monody, dan kun je daar een level mee maken. Ja, dat maakt het allemaal nog even een heel stuk leuker, vind ik zelf. Want Monody is een liedje dat ik echt heel erg veel gebruik in mijn video's tegenwoordig. Ik gebruik hem heel erg veel in mijn outro tegenwoordig. En dat ding, dat moet ik dus niet aanraken. Dit is dus het stuk waar ik heel erg vaak de mist in ga. Omdat het gewoon een super klote stuk is van het hele level. Dus ja, dat is best wel een probleem. Ik geniet ook zo erg van dit muziekje. Ik heb dit muziekje al honderden keren gehoord. En ik heb dit muziekje ook honderden keren gebruikt in mijn YouTube video's. Maar hé, het ding is, dit nummer kan ik gewoon urenlang blijven gebruiken in mijn video's. En ik verveel er alsnog niet van. En shit, ik klik zojuist maar even de game weg. Ik ga nog één laatste level doen. En dat is één van mijn favoriete levels. Alleen, het is wel gelijk één van de moeilijkste. Dus dat is eventjes een ding. Moeilijke levels bestaan in dit spel. Het is maar zo. Even kijken. Ah, kijk, daar is hij. X-Step, 24% gehaald. Ik hoop dat ik die highscore een beetje kan halen in deze video. Zou heel cool zijn. Nou, dit is al gelijk geen goede start. Ik hoor de muziek trouwens echt pokkenhard. Ik weet niet of dat het bij jullie ook zo is. Ik hoop het niet. Want ja, dan hoor je mij gewoon bijna niet meer. Dat zou ook wel even heel erg grappig zijn eigenlijk. Maar dat is niet helemaal de bedoeling. De bedoeling is dat jullie mij ook een beetje goed kunnen verstaan. En als dat het geval is, please laat het me weten in de comments beneden. En anders hoor ik het wel in de editing zometeen. Ah, kom op! Kom op nou! Ik heb geen zin om nog wel eventjes dit level eventjes te halen zonder de 30% te halen. Wat? Het slaat nergens op, maar dat maakt niet uit. Ik hoop dat jullie het snappen in ieder geval. Ik hou zoveel van dit muziekje. Ah, kijk, op dit stuk ga ik altijd dood. Ik moet dit stuk proberen te halen in deze video. Ik wil het in deze video halen, die 30%. En anders dan sluit ik de video af met een video die gewoon niet compleet is. Oké, dat was echt mijn schuld. Shit, man. Klote spel. Echt waar. Nee, het is wel een leuk spel. Maar de map is fucked up. Het is gewoon niet echt een leuke map. Het enige wat ik hier zo tof aan vind is het muziekje dat je hoort. Ah. Nou ja, weet je wat, fuck it. Ik ga er niet veel moeite meer aan besteden. Dat was hem voor deze aflevering van de TU Gaming NL of de TGNL Gameplay of weet ik veel. Bedankt voor het kijken naar deze aflevering van Geometry Dash. Als je ervan hebt genoten, laat het me maar even weten met een comment, met een like en met van alles en nog wat. En als je nog meer van dit soort vette video's wilt zien, abonneer dan even op TU Gaming NL. Zodat je nog meer van dit soort super toffe dingen kunt zien, zoals deze unboxing. Nou, dit is eventjes compleet out of the blue. Ik had dit totaal niet ingepland, maar ik dacht van, ik zie die daily ding. Ik wil deze box gewoon even openen. En waarom opent deze box niet? Waarom loopt het spel opeens vast? Wat is er aan de hand? Something went wrong. Oh ja, nu doet hij het opeens weer. Huh, what the fuck? Oké. Maar in ieder geval, bedankt voor het kijken. Bedankt voor het liken. En tot de volgende keer. Doei!